Hartstikke leuk dat je me showen naar weer een nieuwe podcast van de Frieske Vlogger. Je hoort mij een groot icoon uit de Frieske muziek zien. Emiel, die hem zo moet zitten natuurlijk. En deze podcast moet ik een beetje opdragen. Dat verhaal ik steeds mooi. Nou. Moet ik opdragen aan meneer Maus uit Haarlem. Die stuurt me laatst een mail. Hoe leuk altijd de podcast wordt net voor. En die hoopt dat er nog volle meer podcasts komen zo. Nou, dat is natuurlijk niet aan dovermans oren gericht. Dus je zit wel weer nou op een hele bijzondere locatie. We zitten namelijk bij Emiel gewoon in de tuin. Tussen de hin, tussen de hoen, tussen de kraan. Al die andere dingen. Ik zit de trekker net helemaal op achterom. Maar er zit gewoon een trekker daar. Dus gewoon bij Emiel thuis. John Deere. John Deere. Heel bijzonder om hier gewoon bij thuis te wijzen. Vannacht lag ik nog wekker. Want ik dacht van, ik ga morgen Emiel interviewen. Wat zeg ik hem nou eens even vreken? En de vraag die in me opkwam... Ja, zweer op. is... Wat kerst je eigenlijk net? Want je doet echt van alles. Je riest op een kraan. Je maakt muziek. Je bent acteur. Je produceert films. Noem maar op. Wat doe je eigenlijk net? Maar vooral wie ik heel benijd van... Waar ben je nou heel slecht in? Wat kerst je eigenlijk totaal net? Of die nou dit dwaallet en dan zei ze van... Nou, dit ken ik net. Nou, ik leer in principe dat ik alles ken. Ik ben alleen nog nergens goed in. Dat is een beetje mijn handicap, zeg maar. Dus ik begin al van alles. En als ik het dan een beetje ken, ga ik het wel eens doen. Ben je dan allrounder of hoe maak ik het zin? Ja, dat weet ik niet. Brede interesses, denk ik. Ja. Zo ben ik dus op het kraantje aan het draaien voor het eerst in mijn leven. Dat werd een soortje, jongens, net normaal meer. Dan kom ik erachter dat het dus eigenlijk best wel moeilijk is. Ja. Is het dan dat die zelfs oerskast of is het dan meer gewoon van god, ik denk dat het net zo moeilijk is, ik ken het ja, ik denk dat hij dat Noord het kent, dan mag ik het toch herkennen. Hè? Ja. En hoe bevalt het nou daar? Nou, ik vind het schitterend. Het is op mijn eigen heem, dus ik kan niks vernielen. Dus op een gegeven moment dan komt het wel goed. En als het net goed komt, dan bij ik in dit boekje. Ja, dus Zo doen we dat jaren. Nou best even kraanmachinist even voor tijdelijk. Jazeker, ja. Dat is het mooiste wat er is. Wat spreekt die in het kraanmachinisten? Ja, joh, dat is dan mooi. Ze is op zo'n groot ding, weet je, om die dingen te loeken en een beetje groen verzetten. Ik ben een groen verzetstrijder. En wat een mooi plakje had je trouwens best nodig. Ja, want we weten natuurlijk wel als je... jarenlang in Ljouwt wennen. Ja. Ik zal net zeggen we hebben nou binnen, maar daar had je een geheim plakje. Je hebt in de Fries geworden, zitten we nou. Ja, we weten nog hartstikke hier. En dit was altijd het doel al, ja. Dus we hebben een mooie teerthorn in Ljouwt. Een studiootje aan huis en alles. Een mooi huis gekocht in de juiste 2013. Ik koos nog van appel en naai, ik koos nog een huiskeepje. Nou, dat hebben we voor het dubbele verkocht. En nou zit we hier. Nou, bevalt het? Want de stad, dus we zijn in de drukte, we zijn vlak bij die Albert Heijn XL voor me. Dus dat weer hartstikke altijd wat reuring om een keten. En hier is het voor me, hier gebeurt haast niks. Nee, nou ja, lessen toen we... Lessen had je nog een drugslab opgerold. Dan weer een politieauto en een helikopter. En ik denk, nou, dat ik wat. Ben we Ljouwt bij, hebben we die er rotzoieren. Ik had ze die eindelijk ontdekt, maar... Ja, dat dacht ik al even. Maar ze kom je heen. Nee, dit is best genoeg hier. We halen het mooi daar wennen, in Ljouwt. Maar als ik dan ook daar dan denk ik, nou, ik vind het ook wel mooi dat we erbij zijn. Ja, dit is uiteindelijk het doel, hè. Wat hensjes. En... Nou ja, die honden hier wel vanzelfs, maar wel meer beesten om mijn keet hebben. Maar ik moet eerst het hier met een klein beetje. Ja, hoeveel hier had je ongeveer dan? Wat is dat? Dit is 4000 kanten meter. Ik is wat op de wat voor plan hast dan beesten? Of, Ja, wat geiten of zo. Ik hem hier wel leuk. Hij ze nog wat skiën. Die ben van Björman verderop, dus die mee naar het gaasje nu. En dat is eigenlijk wel gezellig. En daar heb ik geen druk ervan. Oké, die wat zo, dan borkers toch een beetje op oude wijze, zeg maar zo. Ouderwetse manier, hè? Dat heb ik al geleerd van Boer Frans. Ja. Dat is heel veel televisie, jongen. Ja. Dat ken ik echt. Ja, wat dat denkst toch vaak toch? Nou ja, dan worden in kennis ik het ook kennen. Ja, nou, ik denk zo'n hard trekker, dat vind ik gewoon schitterend mooi, wist je wel. Nou, dan hebben we de ruimte ervoor en dan plank ik wat op de ding om. En eigenlijk moet ik gewoon hinder halen. Ik merk wel leuk. Wijntje voor de wijn. En, zelfs Rieder dan op het hinder en wijn? Ja, zeker. Ja, wees. Ja. Dat is steeds mooi, jongen. Ja. Dan kan Bert een soort Amish hier misschien hier in de Ja, nou, ik vind wel de Amish hier gelijk, wist je wel. Die ben op het juiste moment stoppen met technologie. Ja. In principe. Geen trekkers, maar
Nee. Die maar haast niks. Hè. De Amis die ben horse and buggy. Ja. Dat is het dan, ja. Nou, hartstikke mooi. Dan best een soort van, liep het een soort van rustig. Dus dan kom je misschien wel tot rust. Het ik steeds samen misschien met die muzikale carrière. Ik had het idee dat de optredens dus wat minder vaak optredens is dat dus wat rustiger omdost of hoe mag het zien? Ja, we doen het werk wat minder, jongen. Minder als vroeger in ieder geval. Vroeger weer een gekke boel, hè. Dan weer maar 2-3 keer in een week aan voort. In het begin moest ik dan ook nog 40 uur in de week werken, hè. Dus dat weer toen weer nog jong voor zelfs. Dat weer een uitputtingsslagen, ja. Dan wie ik mensjes vaak wat min. Nou, en dan toen werk ik op een werf in Ljouwert, een scheepswerf. En daar wist iedereen al van, nou, mensjes is een mil wat dreger. En dan moest ik dan in de rest van de week dat goed meidje, zeg maar. En dan gingen we naar het camper. En daar slippen we dan in. Dus dan gaan we vrijdagmiddags gaan we voort naar het eerste optreden. Dan slippen we daar. Dan gaan we zaterdagmiddags al naar het volgende. Dan slippen we daar. Dan komen we vrijdagmiddags weer helemaal naar de tyfus komen we thuis. En dan maandjes weer om zo'n uur beginnen. Oh. Maar dat hoeft nou gelukkig niet meer. En nou ja, ik ga hoeft hier... dat meer in de zin van, goh, ik hoefde net zo veel meer om te werken, want ik had de skip op bedroeg, of is het nog meer zo van... Nou, als je dit ik ga ook wel hier en wel erop aanjagen geweest om gewoon goed te verzinnen en gewoon altijd douane te blijven, zodat we uiteindelijk, zo'n plakje dit keerpje komen. Nou hebben we het. En nou wil ik hier gewoon, ben ik wat op dat kraantje douane en... Dus ik had nog Jacob Wijnsma van Sjoerd. Die, die doet nou een heel prutte voor het management van de Hoenekop. Dus de boeking en alle... En dat die stoort dan zelfs? Die alles zelf, jongen. Ja. Alles, de videoclips, maatje betinken en de webshop, ik nog inkeep. En dat doe ik nog steeds zelf, ja. Maar en marketing en filmpjes en neem het al je maar op. We doen alles zelf. En nu ga ik dus in ieder geval dat mailtjes beantwoorden en contracten opstellen en afspraken maken, agenda beheren. Ik ga nou op de optreden maken en dan krijg ik een dag van tevoren, dan krijg ik een appje van die en die je samen zal laten die biddy. Ja. En ik hoef net in een gitaar met mij te nemen. En op het moment dat ik daar ben en ik moet spelen, dan had Jacob mijn gitaarsound checkt. En die zei van nou, nu kun je het opdraven. En dat is heerlijk, jong. Dat is machtig. Ja, want ik kan me voorstellen, omdat het dan 1000 poot is, dat juist ik misschien wel de plezier erin schept om heel veel dingen juist zelfs te doen. Meestal, ik bedoel, als je ergens omkomst, met een band, dat is eerst gewoon al die stress. Weet je wel, wij moeten de merchandise staan en hoe laat maar we spelen en wanneer kunnen we opbouwen en dat deed ik eerst al zelf. En dan zit het spul te plakken en dan was er een keer het podium op, weet je wel. En als ik dan klaar weer met spelen, dan kwam de jongen achter de merchandise bij en die bouwde mijn spul op en dan ging ik achter die merchandise staan. Nog even tot jip in de nacht. Ja, dat wie gekke werk. Maar ik wist toen het beter, maar nou gaan we dat oors regelen. En nou wil ik nooit weer oors. Nee, snap ik. Nee. Als dan het idee van, god, dat ik al vol jaar doen maat, dan is het meer van, god, dit is een mooi moment om dit zo te doen. Nou ja, het moet een beetje ontstaan en dan was de juiste persoon daarvoor vinden. Hè? En Jacob die had zichzelf onzin en die zei, ik wil het door doen. Maar die gang het echt gewoon doen. Dus ik hoorde net in hem te zeggen, doe maar nou dit of doe maar nou dat. Hij kwam bij mij, hij zei, ik had dit regelen, ik had dat regelen, zo. En dat is, dan was mijn krijging vinden die gek nog is om dat al je te doen, wist je. Ja. Dus, dan gaan we het mooi regelen zo. Dan ga ik door de week wat ademruimte. Want dus zei het al, ik doe alles zelfs, hè, het management en de marketing en ik had jong en een versgeschreven en noem al maar op. Maar van waar hast of van waar, net meestal van, of meer ik zijn van, waar komt dat talent? Wij eigenlijk, als dat al je zelfs uit dwangkest die... We speelden vroeger altijd in punkbands, hè, en dat we DIY namen ze dat, do it yourself. Toen ik al. Ja, zeker. Ja, DIY zijn ze dat hier een werk op een jas en dat we de misschien een platenlabel hebben, weet ik van de regels dat zelf. En toen in die tijd, met mijn vorige band, zei ik zelf shirtjes drukken letten en het spulverkeer. Distributie, die in werk zelf. Cassettebandjes nemen. Versturen. Cassettebandjes. We doen alles met cassettebandjes. En zelf maken we magazines. Hè, van die boekjes, die kopiëren we bij de supermarkten. Dat tekenen we al in mijn stift in. Of mijn ouderwetse typemachine. Weet je wel? Dat soort dingen. We doen alles zelf.
Dus ik denk dat het daarbij komt. We gaan vroeger, dan moest ik bij mijn eerste band spelen we in de Swings. Hoe heet de band? DY66. Oké, ja. Een punkband en dikke bak herrie. Maar dan spelen we in de Swings in Heerenveen. Dan gaan we met onze apparatuur in de trein van Ljouwert naar Heerenveen. En dan moesten we vanuit het station 3 kilometer naar de Swings staan rennen. Met versterkers en drumstel en een heel rotzooi. Dan gaan we gewoon en dan kregen we een kistje bier voor. Ja. Nou, is het mooi jongen waarschijnlijk, hè? Ja, weer gewoon optreden. Daar dienen we het voor. Dus daar komt het een beetje uit, denk ik. En hoe ben je dan op het spoor komen in zulke soort bands te beginnen? Of bij zulke bands te... Ja, hoe vormde zich dat dan? Nou ja, ik hier al een band toen dan niet eens een instrument hier wist. Hoor. Ik ben op basisschool begon het al. Doe best de drummer, doe best de bassist. Ik ben de zanger, dat wie altijd nog zo. Doe Bjarters dan min of meer een soort van bandje? Ja, we hier nog geen instrument, maar ik maakte toen al wel hoesjes voor cassettebandjes we droomden het al, zeg maar. En toen kwam ik op een MAVO en een maat van mij, nou, die hier een elektrische gitaar kreeg van zijn heid. Nou, toen begonnen we dus met z'n beiden. Hij speelde en ik. En dan gingen we zo'n cassette recorder. Piep, dan. Nou, ik razen, hij speelde. En zijn broerke die hier een drumstel. En op een gegeven moment toen we op het idee kwamen, wat nou? Hadden we die gitaarversterker van hem in dezelfde kamer zetten. En hij begint te drummen en hij gaat gitaar spelen. Wat zou er dan gebeuren? Nou, die jongen die begint te drummen en hij begint te spelen. En ik what the fuck, jongen. We gaan gewoon een band, weet je wel? Ja. En gelijk cassettebandjes opnemen van die tyfusherrie. En dan op squallen verkeerpje van Goenen. Ja? Ja. Het verkocht ik. Nou ja, er weer een perser gek. Nou, je hem Goenen wist wel of hij een mem of een docent of zoiets. Maar dat is, mijn instelling is altijd was geweest van hoe slecht ik het ook doe. Ja. Ik ging er altijd met de boer op, wist je wel? Gewoon, dat is helemaal die kraan. Nou, ik bak er niks van. Maar dat maakt me dus helemaal niks uit. Ik zet het eigenlijk op Facebook en TikTok. Iedereen die het zien wil. Nou, hoe doen ze me? En dan zeggen ze met je mee. Nou, ik zoet maar een beetje jong hoor. Nou, helemaal net. Dus weer te mooi. Ja. Is toch? Maar die bandjes die verkochten we al. En met de hoendenkop in het begin ook, jongen. Wat we toen dat sloeg echt nergens op. Ja? Ik ga hem voor de eerste keer, jongen, dat we in 2011 denk ik op het Fries Festival. En toen was het dus een opname, hè? Ja, ik had hem opname. Het stond op die kanaal Harderwetse Warpik. Ja, inderdaad. Want ik weet gelijk al wel. Ik denk van, hé, wat is dit? Want ik wist zelfs ook wel op mijn muziek dwaande. Ik zit zelf ook altijd wel in bands. En zat toch even, ik denk, wat de fuck is dit? Want ik kijk bij Omroep Friesland, denk ik. Ik denk van, dat ga ik nooit jaren. Ik denk, wat is dit, jongen? En het wil ook gelijk heel erg, ja, maar ik het steeds authentiek of zo. Kan wel echt wel gelijk heel goed door. Of zo. Ik denk van, deze mensen gaan wel echt, dit is net dom bij, maar wat, we rammen ergens wat op om. Oh zo, oké, toen vond je het wel goed. Nee, ik vond het echt goed. Ik vond het echt, nou ja, wat ik steeds, juist in al die, het weer gewoon, nou, het weer natuurlijk een drummer. Nou, die steende bas en doe zelfs op gitaar. Die echt een heel ting geloerd eigenlijk, maar wel een heel oprecht geloerd vond ik de mensen. Ik dacht gelijk al van, dit is echt, daar komt deze man niet eens aan bij. Ja, en dat wie ik wel een heel, hoe neemt ze dat optreden? Dat wie in de Harmonie wie dat, op het Fries Festival. In de foyer. Ja, en dat wie eigenlijk ook wel een soort, hoe neemt ze, een soort mijlpaal of zoiets. Voor je hem toen? Ja, want we ben eigenlijk... we toen nog maar, net eens een jaar hier dwaande. En we ben ik zei altijd op 1 april ben we altijd jetjes, zeg maar. Ja. Dat is de beste grap ooit. En dat we in 2009 weer dat zelfs. Of in 2009? Ja, 2009 weer. Ja, sorry. 2011, sorry. Dus maar snijden. Toen ben we nog maar krek begonnen eigenlijk. En op een moment reden we hier in onze eerste demo. De stream en opnames. Nou, die hingen we op dezelfde... Ja, streamen, omdat het klonk nergens naar. Vond je het zelf misschien? Nee, maar... zeg maar ik had ze wel nooit jet, maar... We hier horen mensen die dienen dan de pop- en media-opleiding. En dus die weten precies al hoe het jet. Ja. En wie dienen het precies zo had het net jet. Maar, wat dien je hem dan? Wat dien je hem dan wat net jaren dan? Nou, we namen net op in een studio. We gingen gewoon, we waren bij Bart in de huiskamer, onder vaststreek, boven de trekpleister. Ja. En dan gingen we een apparaatje en daarmee kon je digitaal opnemen. Dus dat wie al 4 centimeter vooruit bijna. Maar dan neemt ze dus eigenlijk die lijst in de ruimtedel.
Hè, dus microfoons en... Nee, dat is gewoon zo'n lieds handheld apparaatje. Dus die lijn in het midden van een soort zoom ding. Ja. Die lijn in het midden van die kamer. En dan spelen we die noemers, een stuk of 6 noemers. Denk Bruinwerker, Ouderwetse Waldpiek, Bataviske, Pizzas, Bier en Shack, dat soort dingetjes. Dat apparaat, dat lijnen we midden in die kamerdel. En dan gaan we die nummers spelen zonder te zongen. En dus dan namen ze we 6 maar wel in één keer. Dus net, normaal zo zei ze nemen ze verschillende sporen op, maar we namen dat in één keer. En dan ging ik thuis met de headset. Dat weer mijn microfoon, gewoon zo'n Skype ding. Nee. Zo'n Skype gamers microfoon. Ja, zo'n gamers ding, ja. En mijn Magic Music Maker. Ja, ik had ook wel ja, veel loops. Dat is voor Lietse band eigenlijk. Ja. Daarmee die ik dan de zang erop. Dus dan zie ik daar, die snijdt maar dat ding zo op. En dan dienen we daar nog wat sampletjes terugin en dan poepte ik dat uit. En we branden dat zelf op een cd. Ja. En we gaan dan ook bij de Super de Boer die hoesjes kopiëren. Nou, dat drukken we dan in een hoesje en dan bij optredens. Ik daar toen in Ljouwert hingen we dat bij ons voor €2. Ik had net kost voor me, sorry. Nee, maar dan is het een collectors item nodig. Maar en het leuke van dat plaatje is dus dat doe juist dat het zo bagger opname is, maar doe juist wel woord voor woord wat er zong wordt. En de Hoenekop is altijd, het gaat het meest om tekst. En als je dat juist dat het zo'n beroerde opname is, dan denk je van, wat ben het voor Mongolen? Dus ik denk dat mensen hun fantasie slaat op hol. Ik ga het wel eens weer waarom Ik denk dan echt, wat ben het voor Mongolen? Is toch? Gewoon omdat het doet denkt van, ja, deze lui, die zitten ergens in the middle of nowhere te soepen. En dus ja, dus ik denk dat als mensen hun eigen fantasie daarop losletten, dan gaat het wat. U zei het wel van, dat we nou pop en media studenten, die weten misschien precies hoe ze alles opnemen, maar misschien missen soms misschien echt wel een beetje het gevoel wat ze overbrengen willen. Die zeggen op jezelf, maar ja, die ben er nog niet meer. Ja, we zijn 16 hier verder en we gaan nog lekker geweest hoor. Dus nee jongen, we kunnen nu dat skillen. Want dat is maar wat is dan volgens die? Helemaal je streamen en opnames. Oké, de opnames, daar zit misschien de kwaliteit misschien voor die net per se in. Wat wie dan wordt de kwaliteit van de Hoenekop? Als ik van dan section hier ben we er nog steeds wel, maar de pop en media studenten. Want ik denk wat is de vraag? Ja, nee, ik zie zelf een night want toen zei ze van die pop en media studenten en ik wist zelf wel zo op paard was mij een vriend van mij die ik een bandje en die bracht een beetje erop 3FM hier en een single en zo. Maar ja, ben de kwartske wie voelt uit de koren los zo'n en dan dus mijn vraag is meer van wat is dan de kwaliteit van die of van je band, Hoenekop best, dat wel heel die troggang en seks die je letter nog steeds. Ja, dat komt eigenlijk om de persoon die erin zitten. En dat we een wijvoen hebben in het van waar doet wat en waar krijgt wat. Echt wel belangrijk, ja. Dat is, jongen, het allerbelangrijkste van een band is net hoe goed als je op die instrument spelen kist. Het gaat erom hoe goed kist je met die bandgenoten. Dat is het allerbelangrijkste. En als dat net goed zit, die kist alle verhalen wel van grote artiesten en hoe meer je er binnenkomt. Dat is zo stom. Dan is juist een band als Kiss eigenlijk. In het begin is het struggelen en nee. Ja, die handy hoor. En dan schieten ze me de wenken. Nee. We hadden 2 die heette Shinai, want die liep je op, die kijkt naar de man. En Tini met zijn tingen. Oh, zit je. Ja. Maar Kiss. Kiss. En dan gaan ze het dreig. En dan werkt het, want dan zit er een soort strijd in. En dan is het een gezamenlijke strijd. En zodra dan zeg maar, ja, net dat we ooit miljoen binnen harken. Maar het is gewoon hoe we onderling mijn man erom gaan. En we hadden dus. Maar is er dan een soort formule voor? Of formule, maar de meeste van. Die krijgt altijd safvol of die krijgt altijd safvol. Of, nou ja, we gaan een heel aparte shift maken op een gegeven moment. Het was op een gegeven moment de Hoenekop, dat begon gelijk erin. Dat we eigenlijk, amper een onrennen. We winnen er en het ron. En we vregen in het begin 2 bankjes van optreden. Dat waren nog haast net tevreden. En het was een soortje, want Bart die boekingen, ik die boekingen, Rick bestelde t-shirt, ik bestelde t-shirt. Het was een soortje, wist je wel, echt. Ja. En we verkochten het bij Bulten en er kwam yield binnen. Maar ja, op een gegeven moment iedereen zei nu, ja, maar dan moest ik opjaan bij de belastingdienst, wist je wel. Wat hebben we het over, wist je wel. We gingen een flauw idee, het was een chaos.
En dus we hebben eigenlijk een manager nodig. Maar wat ik zei, dan was echt de juiste persoon voor haar. Het gaat alleen om vertrouwen en dit en dat. En op een gegeven moment kreeg ik het zadruk, mijn werk en mijn de hoenekop. Dat op een gegeven moment kwam ik even in de WW. Ik werk altijd voor uitzendbureaus. Hè? Dus als ik even in werk, dook ik liep de WW weer in. Dat weer altijd heerlijk. WW-doeken. Ja, en op een gegeven moment zit ik al 3 maanden in de WW. En ik hier alleen nog maar met die band doen. Dus toen had ik zien de jongens zijn van wat zo'n je hem ervan vinden. Als ik de manager werd, dan ging ik fulltime met de hoenekop doen. Ik zie dat ik dingen op water krijg. Maar dan hoef je hem niks meer. Dan hoef je hem alleen nog maar op te komen dagen binnen optreden. Wat Jacob nou eigenlijk voor die doet, dat... Nou ja, ik doe echt meer, maar... alles, wist wel. Ja. En toen zijn de jongens nou graag. Ja, hè? Dus toen gaan we daar afspraken over maken. En nou ja, toen wie ook iedereen blied daarmee. En toen is later, 2013 is Jeroen erbij kwam. Nou, ik had Bart en Rick had ik op een leenlijst zetten. Die krijgen gewoon leenstrookjes. Ik ben hun tweede werkjouwer en al je netjes van mander. En Jeroen, die is er onhekken als ZZP'er. En nou ja, door de heren maar weer eens even om tafel. Is iedereen tevreden? Of iedereen die vindt dat er meer... Dat is eigenlijk wel alles. Hè? Dat is een soort van HR-manager inderdaad. Hè? Dat is door het personeel. En, Ja, maar ik vind wel dat doen we echt te jaren, wist hoor. En het is net zo dat ik mijn soort scepter zwaai, wist hoor. Maar het is wel dat in die 16 hier dat we willen. Ja, tuurlijk houden we. Het is net zo gewoon naar Jeroen dat ik vraag van hey, hoe regelt en dat dan niet zijn. Vertel me hier een verhaal. Burgcontracten en nou ja, naar mijn idee is iedereen tevreden. En dus just we gaan nou, ik hier is verleden hier ik nog een oefenstudio in een huis. Nou, ik had het huis verkocht en dan had ik een studio gebouwd in Ljouwert. Had ik zelf niet. Maar onder ja, ik had heus wel hulp om, maar hoofdzakelijk hoofdzakelijk ga ik daar... Zo'n Noach doet bouwt eigenlijk een ark, denk je. Dat gaat erin voor, ja. Oké. Maar, dus we gaan 2 weken lang voor het eerst weer repeteren in een uur of zo. En het is echt, jongen, het eenheid oren, noemerke roegelt eruit. En we laten je en we gaan willen. En dan, ja, dan ben ik echt dankbaar. Want dan denk ik, goh, wat is dat leuk. Dat is nou 16 hier nog zo'n willen haast in die oefenruimte, wist je? Ja. Ja. Ja, want het kent ook naar 16 ik wil wat misschien wat. Nou ja, en het. Ik ga geen idee. Is het met vervelende 16 Ik ga geen idee. Nou, als je het scheelt wel wat bekijk ik zijn. Bart en Rick die hadden gewoon een fulltime baan erbij. Jeroen die is nog ZZP'er, die doet wat dingen erbij. Ik doe het morgen ook wat horen denkjes. Dus het is net zo dat we, ik zeg ook wel mensen die moeten dan tonsjes voort, vreed, zaterdags, 3 keer 4 keer in de week. Echt, dan is me al lang bedobje kent, denk ik. Ja. Want als we voortgaan mijn optreden, dan is het echt feest. Ja, dan zitten we in de bus en dan gaan de eerste blikken. Zo kijk ik zeggen, dat werd ik uit waarde. Dat werd goed afzopen. Ja, maar ik wil het echt net hoors. Nee. Ik zoek het net, de haast van die bands die gaan dan cold turkey en dan gaan ze nuchter op het podium staan. Ik mag er net aan denken. Nee. Dit is hoe we het doorgaan. Dit is hoe we het altijd dingen hebben. En dan zal ik daar aan zo nog een keer een nuchter op het podium staan. Nee, ze doen dat gewoon net. En zo wil ik het echt horen. Ik hoef net op stap. We gingen met de band voort. Ja. En we hadden morgen gaan we een hele leuke crew. Maar een vast, we gaan een groepsapp met een vast rietje mensen. Die zeiden één keer gaat die mij en een andere keer gaat die mij. En ja, dat is gewoon hartstikke gezellig. Dan ben we jong voort. En ik denk dat als we het op deze manier horen en we spelen net te vaak. Ik denk dat we zo nog wat 30 keer verder kunnen. Dus doe zus zelf dan nog leven mee. Dus ik zeg, als de zus zelf nog woont, misschien zus ergens in de wat best ergens 44, 46, zo'n veel best eigenlijk. 44. 30 hier is 84, ja, zoals hij zelf nog als 84-jarige op het podium staan en nog steeds jongen van de best een bruinwerker. Jongen, ja, ik denk dat ik meer een beetje in een rolstoel en onder zuurstof misschien, maar op Game C zei ik wil ze maar ophouden. Ja, ik de Axel Rose nog juist een tekst van Welcome to the jungle. nou ja, ik kan je voorstellen, want nevens mij hoe toe jongst ik maar zeggen.
Het lijkt van mij wel redelijk... Ik weet net, op een Nee, stem... dat Nee, valt van me daar- ik weet het Dat niet. is echt een trucje. Mensen denken vaak dat ik heel bot raas. Maar dat is net zo. Maar voor de guy was jaren had ik de microfoon, dat ook wel eens. Hè? Dan doe ik de microfoon bij in het publiek. Dan is het een stuk lawaai, jong. Ja. Ik zong net zo lood. Nee, hè? Oké. Nee, ik ga ook door de jaren heen leerd. Want het is van Loerdsman eigenlijk makkelijk. Dat is toen een beetje steeds hetzelfde volume haast. Ja, tuurlijk. Ja. En op een of andere manier ga ik steeds... Dus dan liep het krijgen of raas ik heel bord. Maar eigenlijk doe ik dat net. Het klinkt gewoon als razen. Ja, het klinkt als Kerst raas. het voortwandelen? De beste bruinwerker, jonkje. Kom kroeper bij de baas. Ja, vol loerder dan dit, jongens, doe ik net. Nee. Zag ik iedereen van de kijk. Ja, iedereen van, kijk joh, je is ook niet net zo hard. Nee. Ja, zoals ik het jongen maar, ja, dat is ook wel Ja, vraag. ja, Ja. daar hebben we Als het maar loert daar hebben we versterkers voor. Is ook toch? niks steeds, ja. Als het in de razenmast, dan is dat niet best. Nee. Hey, en waar bist er nou het meest grutskop als je bereikt hast met de hoenekop? Ik ben het meest grutskop. Wat we krijgen zijn dat we nog altijd dezelfde bezetting hebben. Ja. En Jeroen is onhekken, maar dat we geen bandwisselingen horen hadden, daar ben ik heel grutskop. Daar ben ik het meest grutskop. Dat we een film maken hebben, ben ik heel grutskop. Dat het uw slag is. Dat we in coronatijd waar de meeste bands zitten te jammeren en hoe van alles en nou wat de biggest zijn. Nou, dat niet kan, dan geven we dat doen. Jong Kraanwerk. Ja, nee, daar ben ik Ja. gewoon grutskop. Ja, nee, snap ik. Ja, nee. Het Harkema-mysterie, Ja, daar ben ik heel grutskop. Vind ik het mooiste noemen wat er is. Noem maar Stekpeel, mij de videoclip. Dat ben ik echt. Dat vind ik echt iets. Als ik dat zie, dan denk ik van ja, dat vind ik wel mooi om te zien. Ja. Als je zoals wat voor werk had daarin zit had. Maakt het dan ook nog wat uit dat het steeds maar commercieel een groot succes is, ja of nee? Want de zoest ze kennen dat, nou misschien, wat is de grootste hit? Wat is eigenlijk de grootste hit van de Hoenekop? Wat Als zoest toe, zeggen? Qua in luisteren. principe, we come from Friesland. Ja. Ja. Is het zeggen van dat sterren? Want dat neemt ook gelijk net. En dus zei ze Harkman Mysterie, Nou ja, dat is Stekpeel, dus, maar ja, Wie wat kan ik- van Friesland is misschien het commercieel groot succes. Ja, maar en- is het nee, maar dan dan ben ik echt heel grutskop, ja. En net beslist omdat dat de meeste streams had of zo. Maar gewoon dat we eigenlijk als een beetje zijn de enigste Friese band misschien wel op het idee kan binnen om een noemer Oer-Friesland te maken in het Engels. Ja. En dat is eigenlijk nog net jij dat ding, wist je wel. En nou kun je dus, als je in het boeteland bent en je praat met mensen en dan zeg je van, where you from? Friesland. Nou, wat is Friesland? Nou, listen to this. Ja, en ik denk, ik ben grutskop dat we op dat idee kan binnen. En dat is toen nou eigenlijk juist dat mensen die shirtjes kopen en dat ze dan naar het boeteland gaan. En dat, hè, ik ben zelf ook in Australië geweest en dan liet ik mensen gewoon, Jetty is er jaren. Oh ja. Ja, weer gewoon grutskop. Fucking Jetty is er. Jid Maar zo van, ja, Jid Friesland boppen, wist je wel. Ja. Ja. En ik zeg vast een Friesland boppen. Ja, alleen ja, ze kunnen het verstaan, want het is in het Fries. Oh, ik ken Dus, het ook wel, ja. Het is meestal als het oer-Friesland gaat, dan is het in het Fries. Ja. Dus Ja. ik vind het wel mooi om een internationaal taal te broeken en om mensen in die taal jaren te leren hoe Friesland, of hoe we Friesland zoeken. Ja, inderdaad. Nee, ja. Nee, maar ik vond het interessant. Dat is, daar ben ik ook misschien heel vol. De hele volle mijlpaal of stekpeel, hoe het neer wordt in die carrière als de Hoenekop, weet ik net. Nee, en ja, theaterverstellingen hebben we natuurlijk die en dat ben ik grutskop, vind ik mooi. Ja, ik heb ook heel horen. Als ik het bij waarom show, dan vind ik het hier en daar tenen krommend en mijn kleren. Just was waarom dan? Nou, leven net eigenlijk. Het is vaak, sommige dingen vind ik heel goed. En sommige Want dan dingen dingen inderdaad websites van, nou ja, dat ik misschien net is het bijwijs wat. Ja. Nee, maar wil ik dingen zeggen, nou dat ik misschien bij de netbank ken. Tuurlijk, maar ja, het stomme is... Want dat is wel haast. Ik denk van, nou, ik ken alles wel. Dan zet ik altijd wel ergens iets wijs. Of ze denken van, nou, dit ik misschien bij ja, de maar netbank het stomme is, sommige dingen, dan denk ik van... Ja, dat vind ik net mooi, dat zoek ik me voor scamje. Ja. Maar dan ben horen mensen, oh, dat vond ik geweldig. Maar dan ben ik dingen andersom, dan ben ik het meest grutskop. Ik heb les naar een jongen die begon hoe stekpeel dat er dat maar een stom noemer vond. En maar een meidje in best muziek zoals vroeger. En hè, dat hij zei van, dus ja, iedereen die had zijn eigen mening erover. Dus ja, er was natuurlijk wel op het moment, maar ik vind hem maar wel achter staan was het makkelijkst. Maar soms juist wel weer om en denk ja, zo goed weer het eigenlijk ook net. Dus toch, klaar. Ja. En
zou het misschien zo wijzen, want toen zei van ik wil zelf nog 30 hier trok in, maar misschien ben de meesten niet aan het wel heel sad. Want ze zeiden van nou hadden we een keer. Nou ja, ik eigenlijk jaren wel een beetje zo leefd van. Toen we dat huis aan het 10 dik kochten, toen dacht ik van nou, ik hoop dat ik hier nog maar een skofje mee in mij en van de muziek leven. Zo, is het Dat blik in de expeditie het verkeer. Dat het niet kunt is, ja, dat is aan. Ja. Dus dat CD in de eurobak vindt, maar dat zal het nog wel wijzen, maar nou, ik heb nog wel het gevoel dat we een soort basisdeadline hebben. Zo het mooie is, dus just gewoon, elke keer komen er weer nieuwe generaties bij. Ja, want ik zeg toevallig deze week over Juster, van mij nog een filmpje uit de Duizem of zo, met al die banden. Jongen, die band heel uit hun bal. Ja, hey. en dan hebben we toekomst. Ongelooflijk, hè? En ik bedoel, ik ben vroeger fan van Strawelte. Ja. En dat kist Strawelte kan bij mij nooit weer stikken. Omdat ik weet nog hoe ik daarna luisterde toen ik het zingen weer. Dus die band die nou naar je luistert, dus weer haar toekomst. Daar ben ik zeker van. Ja, we hadden heel rare schandaal. Ik bedoel, Ali Beestje werkt mee, maar wie maakt dus gewoon rustig worden. Nee, dat was net zo gekker nu natuurlijk. Hè? Ja, maar goed, dat ben we in heel andere orders natuurlijk van dingen. Ja, en du kist altijd, was het vroeger makkelijk haast, kist altijd weer op nee. Ik bedoel... Nou, dat had hem geen dingen. Van mij toen Jeroen bij de band kwam, hij van heel veel nummers wel nee opnam. Ja, omdat we dat met hem doen boeren. Ja. Maar ik bijvoorbeeld 2 Lien had ik nevens me Jappie Commando de videoclip op TikTok zetten. Oh ja. Nou ja, er zijn echt zoveel mensen die had die clip nog nooit zien. Nee. Dus ja, Als ik een weer platform. dat is echt zo leuk. Wie ik ben optreden en er komt een jongen op me af, een beer van vent, wist je wel, kop grutter zeg. En die had zijn telefoon en die liet me een foto zien en zei machine. Ik zei, zit ik daar, maar een liet jonkje op scoort. Ik zei, sure, dat ben ik. Ja? Ja, ik dacht, oh jee, Safir ben we dus nou al, wist je wel. Ja. Ja, want je doet het natuurlijk steeds ook bij. Dat is natuurlijk ook geniaal natuurlijk. Dat je steeds van mij steeds vaker op festivals, als bijvoorbeeld kids dingen hè. Oerrock in van mij. Ik zo'n kids midje of zo. Dan je had zelf bij de Hoenekop Festival natuurlijk. Dan gaan we de Lollyfretter daar. Ja, inderdaad. Ja, dus dat het echt steeds met die band, dat het echt een soort van doelgroep werken om die te entertainen min of meer. Ja, daar ben we nooit van begonnen natuurlijk geweest. Jongen, heel volwassen thema's. Jawel. Maar ik haal dit zoiets van, doe het publiek net uit. Het publiek ziet het die uit, wist je wel? En ik moet wel zeggen, we worden wel vaker echt wel eens vragen van dingen, wat zeg maar hoe die is, speciaal voor ben. Ja. En daar ben ik een beetje wat terughoudend in. Want ik ga zoiets van, het is net voor alle bijen. Onze teksten zijn net voor allebei, zeg maar. Hoe was het maar zeggen dan? Nou ja, gewoon dingen waar we toe gaan, het praat wat we gaan. Voor welk band is het net, voor welk band is het wel dan? Nou ja, het is net voor bij mijn ouders die bijvoorbeeld net van roeg praten horen. Maar dus en dat wie zei ze van weer een lollyfretter voor de jongste Hoenekop-fans. Dan weten de ouders, oké, daar gaan we mij zien al heen. En dan is het een soort meanskip. Maar dan iets wat ze eigenlijk van oké, dit is de Hoenekop. Maar oors, dan is het misschien kut hier, ik is me hartstikke deervallen en dingen zoals dat. Ja. Ik ga net met de Hoenekop naar een band die speciaal, of naar een die speciaal voor band is eigenlijk. Het komt door eens voor, maar ik hou het leven dan voor uw eigen publiek. Ja. Nee, snap ik. Ja, dat vind ik ook een beetje vreemd. Dus inderdaad, het is te jong en te vlokken. Ja, nou, ik ga een keer, dat is wel een leuke anekdote. Hey. Ja. We hier een keer een optreden, dat wie voor Frederik de Zwetser in een soort festivaltje. En als Frederik dan winnen, die zoiets winnen in de top 10 van de Friese top 100, dan zoenen we daar spelen hoe dat is en dan kwam de dikke lulband ook. Hè? Oh ja. Nou, en het wie alleen nog maar band. Zitten daar en het wie pijpen, neuken, beffen, slikken, vingeren. En als ik je kut, raak ik je kont. En ik dacht ik bij mezelf, oh, Jesus Christ. En die gaan gewoon het lekker. Nou ja, ik bedoel, die komen daar, dus die doen hun ding. En ik denk dat Arie ook wel zoiets honger had van, nou ja, het is wat het is, weet je toch? Ja. Jeetje, nou, dat pakt dan zo uit. Zo'n soort skandaal zou het wijzen kennen misschien. Ja, ik denk als zij iets op TikTok flikkers, dan gaan ze met prutte streams. Ja. Ja, zo was dat ook wel bezig natuurlijk. Hè? Ja, het schandaal kan soms ook gunstig uitpakken natuurlijk. Hè? Ja. In die zin. Ik denk voor Ali B misschien net per se, maar... nee. En Marco.
En dan wat oren meisjes. Maar goed, dat hoef je te bespreken. Oh, Maar, wel, ik weet niet wel. hoe lang we weer al zitten. Ik ga geen idee eigenlijk. Kom je al... Oh... Nou, dan ben je wel mooi op wij. Ik zit wat even was te denken. nou je meer weten? Ja, nou, ik kan heel daar wat erop raden, maar of heel daar erop vregen. Misschien is het misschien meer een goeie niet, maar ik denk dat we daar heel vol. Ik vind het heel mooi dat wij een beetje over de historie sprutsen van de Hoenekop. Ik hoef verder net hoe het toen Ja, ik ben benieuwd hoeveel mensen dat het interessant vinden, wist je? Ik heb geen idee. Dat, Nee. misschien vinden heel veel mensen het interessant, maar goed, toen zei ze ook wat distributie, maar ik ben de juiste meesten komen natuurlijk. Ja, hè? ja. Dus, Dan maar wat promoten. voor de celgeld vinden mensen het heel interessant, maar gaan ze daar nooit van jij, omdat ze gewoon er nooit mee in contact gaan binnen. Nee. En dat er meer is achter de Hoenekop. Een soort van hele toekenmanagement-achtige... Je bent eigenlijk een boyband, toch? Eigenlijk ben we acteurs, hè? Ja, oh ja. Nou, de beste acteur, toch? Nou, ja, Oké, dat wordt laatst ook wel even van die Wietewol. Hoe is dat met een acteercarrière? Want ik hier en daar wat dingen. Hoe iets keer volgens mij een soort van... iets rolt zien. Hoe heet die film? Wie is zo'n oorlogsfilm of zo, toch? Hoe heet dat? Oh ja, grenzeloos verraad. Ja, want ik zei Ja. hem toevallig laatst zeggen, maar een stien ook wel Sjen of zo. Ik denk... Oh joh, en dan hebben we daar de hele dag in de blauwbekje in het bos met een reenactment group. Maar wat is het? Waarom was dat dan? Zanger was te acteren dan? Wat is die idee? Ja, nou, ik ga toch zijn. Ik vind alles leuk om te doen. Nou ja, blauwbek in het bos, maar reenactment. Ja, dat is leuk. nee, dat weer wat minder. En uiteindelijk is mijn reg een hele seconde in het beeld geweest, zeg maar. Reg. Mijn reg, ja. Want Oké. ik wilde dan Delskaten en daar ging het al jaar om. Ja, ik kreeg zo'n dingetje op een reg en dat explodeert dan, wist je wel. Dus die luiden heel tijd om me heen zetten van ja, dat was zeer op een reg, wist je wel. Ja. En ik denk, ja, ik kan me dat nou skillen, man. Wist je wel? Gewoon, ik zeg wel. En Neem als het het op. zeer doet, ik zei, dan acteer ik toch echt het beste. Nou, ik ren daar en dat ding dat ploft. Maar het ding net zeer, maar het was zo loerd, Oh, dat we in een eeuwig gewoon... Dat is 3 dagen in het langste teruggang, wist je wel. Ik zei, wat ben je mijn stijl klootzakken? Ik zei, ik hier wat eerder op mijn matten, wist je wel. ja, dat is nou om Ja, dat kan ze nog altijd bij me. ja. Ja. Oh, Nou ja, in ieder geval, maar nou ja, daar zit ik dus even in. En nou eerder weer een film, eigenlijk diezelfde groep maakt het tot een film over Vincent van Gogh. ja. De schilder neem ik gewoon toch? Ja. De schilder, ja, zeker. De speelt Vincent net neem ik gewoon. Ik ben net Vincent. Nee, Oké. ik moest tegen mijn Oele moesten we, mijn Oele Plop moesten we... Ik was een acteur inderdaad. Ja, Ik ook bij ja. die Janko daar. Ik had een rol daar. De Oele Plop, Ja, de jeetje. acteur. Moesten we dus 12 vervelende dronken Friesen spelen. Nou, dat is niet op het lijf geschreven ja, tegen je. ja, en we moesten de hele tijd watchen, maar we gingen daarachter een koelkastje vol met bier. Ja. Dus op een gegeven moment hoeven we niet meer te acteren. Dus nou, dat is er wel leuk opkwam. Oké. En daar maken we nog wat verdwalen ook. En dan wil ik lessen bellen van een film van Klaas de Jong. En daar... De Chameleon? Zoiets. Hielk of zoiets, wat is het? Nee. Geen van beiden. Nee. Bronsnor. Hoe is het naar je Rijnse wedstrijd, joh? Nou ja, in ieder geval, als ik daar ook een rol in spelen wil, dan denk ik, ja, bij nou, let's go. Oh, maar wat is het dan, denk je, wat mensen die daarvoor vregen dan? Wat is het een acteertalent? Of is het meer... Ik weet het net. Ik had Klaas ik vregen van, hast toen dat roltje van Mission dan je had vanzelf sterren. Ja. Nou ja, ik vind mezelf net, nou ja, ik acteer, ik doe er wat, maar... Voor de mensen die het net weten, Klaas de Jong is de broer van Steven de Jong. Of Steven de dat Jong. Hè, dat is de- zijn broer? Ja, toch? Nou, Ja, dat ben broers. Nee, toch nee. Klaas de Jong en Steven de Jong. Ik zie je even hier achter de camera. Zien wie er dan wonen? Nee. ik Klaas de Jong is net als de broer van Steven de Jong. Oh. En hier maakt het inderdaad... Steven de Jong. Steven is de regisseur. En van onder andere de Chameleon, de helft van Trein Sexter. En van weer Klaas, dan min of meer de producent. Die dan het al regelen al jaar. Zei iets, ik weet het net precies Nee, eigenlijk. nou, ja, dat meen ik. Maar Ja, goed. de films maken in ieder geval. ja. En nou, in ieder geval, die had me vregen van een rol. Dus misschien is het echt wel, soms was het echt wel dat de mensen die mij wat bekendheid in zijn film zitten, want dan gaan er misschien meer mensen naar Shannon. Ja, Ja, want misschien dan zei ik weet het net, maar... Dus zijn broer, hè, Steven de Jong, die had dus ook de Grutte Pier film maken. Hè? Dan zie je bijvoorbeeld Elske de Wallen bijvoorbeeld. Ik net per se natuurlijk een actrice, maar wel iemand, nou, een bekende jongeres dan. Dat ze vaak wel werkje van met zo'n soort persoon. Hè? Want Siep zie je er ook in bijvoorbeeld.
Ja. En ze gingen voor de bekendheid, denk ik dan per se, dan misschien voor acteerkwaliteiten. Ja, Zeg ik zo en ik maar ben even, net een heel goede acteur, maar ik weet wel een beetje hoe het speeltje werkt. Dus Ja. wel. En ik ken wel wat teksten op lepelen. En, ja. En ik vind het wel leuk. Ik heb wat tekst op lappen. Ja. Maar wat vind je zelf? Is het leuk om te doen? Ja, ik vind dat wel heel leuk om te doen. Ja. Ja. En misschien een mooie verbreding ook van die. Ja, uiteindelijk ben je natuurlijk een soort van. Je bent net alleen een zanger, maar overkoepeld best wel van mediapersoonlijkheid. Die gewoon op verschillende Ja, plaatsen en op doet voordat bekend. ze het wist, dan is het best een keer daar. En dan best een keer. En dan vrees je daarvoor. En dan daar. En dan. Ja, best. Ja. Ja. Wat wat centen op smid. Ja, we hebben net, hè? Ja, of dat hoeft niet in. Saas die vindt het van Gogh film, daar kreeg ik niks voor. Maar ik denk, ik had monteerd en dan, nou, het is wel een leuke ervaring. Ja, dus toch? snap ik. Ja. Ja, leuk, maar mijn maat op een paard. Ja, wat Ja, wat wil je nog meer? Waar had dat? Nee, dat snap ik. Ja, je weet, en inderdaad, verdienen komt bij de oren natuurlijk. Hè, voor hetzelfde. Ken ik steeds verder in natuurlijk. Hollywood, hè? Ik zeg Hollywood. toevallig, zeg je moet dan een shirt, zeg ik erin, maar een ster-shirt. En Oh. die achterop Hollywood. Ja. Dus ja, wat ze dat zeggen. Ja, Dus toch Hollywood, nou eens een ja. keer in een Christopher Nolan film of zo. Hè? Een soort van bad guy acteren maar. Wist nooit hoe dingen rennen. Wat zou het laatste dan? Een bad guy of meer de good guy? Bad guy. Ja, hè? 100%. Ja, dat is het mooiste. Vooral echt een lulk door mij of zo. Ja, Dat vind ik een lulk. Ja, lulk, ja. Ja, daar speel ik net in. Nee, het speelt net in, maar goed, ik snap wat je bedoelt. Ja. Ja. Oké, nou, leuk joh. Ja, nou ja, en op dat soort dagen, dan begint het echt wel te borrelen om eigenlijk wel weer eens mij een ster te doen, een ster 12, een Snap ster, ik, ja. ster 0.0 hebben we toch gewoon, Ja, hè, we prequel gaan en- inderdaad met zijn bij natuurlijk. Of, we horen de bij ook al even sprutsen, omdat er aangezien er een heel mooi filmfonds gang is, waar we misschien wel wat kennen natuurlijk. Om te zeggen van, hey, hebben we misschien nog een vervolg of een prequel of hoe je het Ja, en beneden ik moet eigenlijk aan zijn, ik ben nou hier wat op het hiem doende. Nou ja, als komt de winter er weer aan, dan is die rustig en dan ben ik echt zo van, nou, wat zullen we zeggen, hè? Ja, Dus, een winterproject. Ja, ik had dus lessen, ik ben 3 kwartier op een scheepswerf aan het werk geweest. Daar heb ik wat jongeren begeleid en jongeren bezocht te interesseren voor een technisch vak. Bezocht, ja, dat moet net. Dat is zo, Ach, het is, dat is net makkelijk, zeg maar. Maar in ieder geval, ik had wel zin en ik had een TikTok-account voor maken. En, Oké. en dat zou ik aan zijn wedwaan kennen. Maar ik denk, we zullen natuurlijk ook een filmmeidje kennen. Dus ik ben Ja. al een beetje aan het uitzoeken wat ik nog aan zijn. Weet je toch? Ja, nee, dat is een heel goed idee. En ik vind het altijd wel mooi dat ik een jel hier van tevoren nog net weet wat ik dan hoe een jel hier doe, zeg maar. Snap ik. Dat had ik even wat toevallig. Ik vond graag mijn omkezezer die zei juist weer op een camping bij mijn ouders en mijn omkezezer die weer direct en die zei van ja, ik ga het nou wel opschrijven again. Volgend jaar wil ik je wegwijzen. Ik denk jeetje, die tol wielen ook. Ik denk van nou, dat je al hier van tevoren een planning moest doen. Denken je om te weten. wat je- ik had het mijn hoenenkop ook begonnen. Dat ze dus boeken. En op een gegeven moment begonnen ze te bellen van ja, kun je hem dan hoe een ier? Ja, En ik zei jongen, dan wil ik nog niet eens weten waar ik ben. nee. Nee, dan ik denk ja, ik hou er net van, zeg maar. Nee. Dat ik al Zij is er afspraken- al dan of gaat het wel goed er dan? Nou ja, het is een wurg plannen we dat in, want we weten toch wel dat we dan wel... Ja, we begint altijd met erop, maar nee, ja, ik vind het altijd wel leuk dat het nog een beetje mysterieus is. Het Harkema mysterie. Het Harkema-mysterie. Dank je wel voor dit peteer. Ja, En ja zo- dat gaat er meer over wat er in het verliezen gebeurt. Dus. Ja, klopt inderdaad. Maar ik denk van koppel je het ergens onder elkaar. Ik weet het Ja. niet precies. Had je dat Harkema mysterie nog luister je wel? Het is still vast ergens op de streamings stien. Zeker. Denk ik. Ik weet niet of ik had Wel een heel CD. uitluisteren, hè? Ik had een CD Monster achter, daar zit er ook op. Dat weet ik in ieder geval zeker. Op de LP net trouwens, daar past er waarschijnlijk niet op. Nee. Nee, dat moet echt op de CD of de streaming service zijn om een op start. Dierentank voor Harkjen en Shanna deze podcast. Waar we de volgende keer hadden, het weten we ook net. Dat is ook een mysterie. Oh, Dat zullen we nog even ik verder. ben benieuwd. Ja, ik ben echt heel benieuwd. Waar weer de vorige keer? Eke Volkerts, de deputaire van provincie Friesland. Oeh, Dat zoek ik nog vregen. Dat dacht ik vannacht echt nog gewoon toen ik op bed lag Oh. trouwens. Want ik wie laatste week op een paard met Eke en met Jesse van Wieren, Reptiel, Martijn van Werkhoven, All the Fuck en Rowan Veldman en nog wat Friese influencers wie we op het staartenjacht van Friesland, had een heel mooi boord, wie met mij. En met Friese influencers, maar ik dacht van, hey, waar is Emiel eigenlijk? Wie is net uitnodigen van die Friese influencerboord?
Ik denk dat ik daarvoor bedankt zeg. Ja, hè? Ja, dat dacht ik ook. Ik denk, daarom hadden ze me vragen, denk ik. Ja, daar ben ik reizen, hè? Ja? Daar ben ik reizen. Ja, ik kom net overal op dagen. Maar me gewoon staan. Oké, dat zie je Ja. net doen? Ik denk het net. Nee. Nee. Die hartstikke leuk trouwens, hè? In het maar, algemeen hou ik me... we zijn mij dinges met Janko hebben Europa van beginners. Wordt die in trouwens in die tijd? oh ja, want ja, dat is ook op Friesland natuurlijk wat van die series maken. Ja, en... Ik ben politici, wist er op een paar van. ja, maar normaalwijs hou ik me eigenlijk wel een beetje... als het om politiek gaat, hou ik me daar bij wij. Ja, want dat bedacht me vannacht inderdaad echt nou. Ik dacht van, hé, hier doet nooit iets politieks of zo. En du bent net echt politiek. Nee, ik vind die leer ik nooit mijn mening. De FNP best net bij Belutsen of zo, of de BBB, of weet ik welke partij. Nee. Ik noem samen een PRN partijen natuurlijk. Ja. Die ik FVD wezen kent, of En SP. NSDAP. NSB misschien. NSC, sorry, ik weet niet waar. Nee, maar ik denk, ik zei dat in de hoenekop, we ben van het willen meidje. En we wilden mensen van meidje. En we willen net, wie vinden dit, of ik vind dit, of ik vind dat. Maar doe haast wel bepaalde overtuigingen, maar doe kiest er dan voor om die net te delen. Ja, met het maar ik publiek. hou wel overtuiging, maar die ben vaak hoe hier ik wel heel hoors. Dus had ik dan... Ik ben Ja, maar Angela Soebok dan ook weer een horenpartij, dus dat maakt het net zo vol uit, toch? Nee, nou ja, je zus wel dat er daar op aanrekenen wordt, wist je wel. Maar ik denk vaak, en hier later denk ik alweer heel hoor zo'n dingen. Ik ben gewoon, ja, Nee. gewoon Maar had ze dan een keer bezocht dan? Dan zei van, ik ga me ergens politiek uitlitten, maar dat had me net goed dingen. Of ik vond dat ik voelde me van mijn haast wel eens. ik kan wel... Zult we natuurlijk een beetje... Dat ik donder, maar toen hij blokkeervriezen Ja, en ik zei alles... ze, dat wist ik gewoon. En toen maar, ik wel even, toen verleer ik even mijn controle, zeg maar. Oké. Ja, toen verleer ik even mijn controle. ja, hè, want ik ben even nadenken, want wat hier nog zijn of dingen, ik weet het niet meer precies. Ik maar... dacht dat de podcast dingen weer... Ja, dat dacht ik ook, maar ik kom nog niet, er komt een interessante ding. Want toen hartstikke goed, ze zei van, goh, ze interviewen me altijd wel, maar ze stellen eigenlijk nog heel kritische vragen eigenlijk. Dat kan best wel, hè? Ja, maar die heb ik geen antwoord op. Nee. Dus, nee, geen kritische vragen, maar Nee, net volgens mij maar mee gewoon... geen jiptegang. Die Nee, vrouw, ze ja, geen jib. Nee, snap ik. Maar dat is wel eens een keer dat de Nederland rond het inderdaad, Ja. maar inderdaad geen politieke ding. Toen inderdaad verleerde de controle even, zei ze toen, want wat wie dan de controleverlies dan? Dat is... Nou ja, het wie meer, het ging erom hoe altijd het feestje zou ongelooflijk verstierd worden tijdens de intocht, wist je wel. En toen die Jenny Douwers die oproep en ja, toen stond ik daarachter. Ja. Ja, en toen vond ik dat. Ik dacht, jezus, hoe krijgen we het? Waarom doen we dit, wist je wel? Ja. Dus maar toen maar vond ze dat vervelend? Achteraf dan dacht ze van, goh, ik had de controle, ik hiek net dwammatten of zo? Nee, nou, we hadden toen nijden die het echt. We hadden de heerlaken van zelfs dat hij heel rot weer rondkwam. Dat was prachtig. Ik vond dat schitterend. Je kan zeggen wat je wil, maar het was gewoon uiteindelijk een geslaagde actie, wist je wel? Vond ik. Het was een heel bizarre actie uiteindelijk. Ja, hè? ik wie grutsk om Fries te wijzen, dat wil ik eerlijk zeggen, wist je wel. We hadden een stakje verstutsen, er is niet een gewond rekken. Maar wie het ook omdat dan persoonlijk weer, omdat, nou, doe is natuurlijk laatst wel maar de figurant Liewe Paulusman, die weer ook bij Belutsen neffens mee. Ja, He, dat ik die stond persoonlijk ja. Ja, nou ja, hey, die man is zo lang, die zitten me overal voor. Dat is zo overal wel. Ja. He, dat ik wat persoonlijk wilde, misschien is dat ik ben een persoon bij Belutsen, ik ken die meesten en ik moet voor hen opkomen. Nee, nou net zo, maar ik wil die jaren daarvoor zeggen gewoon dat elke keer die intocht dat het zo'n ongelooflijk tyfuszooi worden. En ja, van beide kanten denk ik van, nou, gedraag je hem even. Maar ik voel hem, wat er al je faciliteren worden voor een paar razers beroeps. Hoe noemt het? Beroepsdemonstranten. Die altijd erin te jammeren over van alles en al wat. En gewoon overal maar heen en vleen omdat toevallig een hobby is. Ja, belachelijk vond ik het. En dus ja, dat sentiment leefde bij mij. En we huis deerlaken. Toen dat dus we weer om moest, ik vond het prachtig. En alleen nog, toen kwamen die mensen later weer, hè? Toen hadden ze toen naidingen. Ja, oké. Wist dat? Nee, ik weet niet hoe dat. Nee, diezelfde dag dan of? Nee, ze zijn van dat seizoen demonstreren en dat is in de soepbrand, dus nu moet ze nog maar weer een dij komen in Dokkum. Oké, ja. En wat ze daarvoor uitlutsen haar, grote sleepauto's, voordat er toevallig
ME-beveiliging en de hele rots. Omdat de vorige keer natuurlijk flink uit de en dat horen had weer. zo volle jildkassen. En toen hebben we dus mijn groepje jongens een filmpje opgenomen om zeg maar, de jongeren in Friesland op te roepen. Laat ze nou maar gaan. Ja, Wist je wel? Want er staan ook geen baan. Het is geen. Laat ze maar lekker. Want wie zijn er eigenlijk een beetje benauwd voor dat het nou erger wordt zo, wist je wel? Of dat er weer van alles gebeuren zo. Of we dachten van, nou, dit is een mooie actie, dit is mooi Aronsa, leef het ze horen. Dus we hadden ook een oproep gedaan van hou hem koest, wist je wel? Ja. En dat woe ik, want ik woe gewoon, ik vond het zo'n geslaagde actie. Ja, dat het letter nog zeg Ja, maar, dus op een of andere manier ben ik daar in principe ingang, want ik viel me daar op een of andere manier verantwoordelijk voor. Ja, ik weet het ook net, maar toen uiteindelijk. Maar ik weet ook niet, als de speed van of zo, ik had eerst van ik had de controle verlenen, maar voor me dit wie mooi zou blijven. Nee, maar eigenlijk wil ik me nooit met dat soort dingen bemoeien. Nee. Wil ik me echt op de achtergrond houden, maar ja, ik weet niet, je hebt een soort passie voor. Ja. Maar uiteindelijk, dat wil ik nou even zeggen, die mensen die gaan dus met een bus daarheen te demonstreren. Ze krijgen ME mee, sleepauto's van de politie. De politie had alles faciliteren. En ze hadden een grote loodsinstallatie staan. Het eerste noemen wat ze draaien, fuck de police. Oh ja? Nou, daar zak ik me de broek van al. Ja, Ik denk van, ja. pak dat soortje op en skop ze weer om. Echt weer. Ja, daar ken ik dus net bij, maar klaar. Nee. Nou, dan ga je met een keer mijn mening ergens over. Ja, nog een keer. Daar zitten we inderdaad op de wacht zien op het moment op een mening van Emiel. Had nog Ja. meer meningen? Of, Nou, nog maar kan horen. Dit hier. Nee, nou ja, ik ben op weinig dingen heel gepassioneerd. Maar dat vond ik echt belachelijk. Nou, prima. Tegen. Oké. Tegen van die verhaal. Voor een uitgebreide verhaal over van alles en nog wat. Over Ja. de hoenderkap en noem maar op. Hartstikke mooi, die mooie jongen. Ha. Vond je dat leuk? Toen kom hij. Oh, hey. Was er nog meer van je? Like en abonneren. Like en abonneren, op zijn ja, kanaal. hè? Ja.